Dat hij wat bad vannacht. Toen was hem oppakt. Al 40 jaar stiet Joop Wittemans op een planken. Onder oren voor toneelselskip Theater, maar ik speelde de verskate film- en televisierollen. Die kost de film, zeggen ze, De Foeke of de dramaserie Bit, Goede Tijden, Slechte Tijden. Een heel soort verskate rollen. Maar Joop Wittemans is net een man van de voorgroen. Zijn jubileum wil er dan net te volle bij stilstaan. Maar collega's en vrienden verrassen hem. Mooi feestje. Vlak voor de tijd dat stopgeest, dan denk ik toch elke keer weer van waarom doe ik dit? Waarom ging ik elke keer haast dat ik het toneel op mat voor de eerste keer? Oh, hou er nou toch mee op. Waarom? Ja, blijkbaar had ik dat nodig om dat te doen. Ik verkeer bij mijn lang net, Prins, dat wist toch heel goed. Ik vreeg alleen maar om een lening. Een lidse lening en ik betaal iets zo gauw mogelijk waarom. Jong in het programma K-route meer. Ik ben gekke Gerrit niet.